Brand is die actief. Is slecht te zien. Oh ja? Ja. Als die niet brandt, is die niet actief. Oké, dankjewel. Alsjeblieft. Deze microfoon zit. Een hele goede morgen hier in Nisse op de Fokdag van het Friese Paard Zuid-Nederland. We zijn in deze baan aan het keuren met Jolanda Slootjes en Elle van Gastel. En we hebben hier een prachtige locatie, goede weersomstandigheden en we hopen er een mooie dag van te maken. We zijn begonnen met een entenmerrie, catalogus nummer 29. Is een royaal ontwikkeld, zeer luxe enter. Hoogbenig, lang gelijnd. Een enter met heel veel expressie in haar hoofd. Een goede halsvorm, veel behang al. Een goede romprichting. Voldoende sterke bovenlijn. Zou iets meer bespiering mogen hebben. Het kruis zou iets minder hellend mogen. Het beenwerk is hard. En achterbeen is fractie sabelbenig. Voorbeenstand is correct. De stap is takmatig, actief. Zou iets meer lengte in de passen mogen hebben. In draf heeft de merrie veel zweefmoment, een heel mooi gebruik van het voorbeen en een voldoende krachtig achterbeen. Dit enter krijgt vandaag een eerste premie.
We zijn begonnen met de eerste groep opnames, 4 jaar en oudere Veulenboekmerries. Catalogus nummer 30 is een 6-jarige merrie. Merrie die veel behang heeft, voldoende expressie in het hoofd heeft. De merrie heeft een zware hoofd-halsverbinding. De hals heeft voldoende lengte, maar is erg horizontaal. De merrie is in zijn geheel wat horizontaal gebouwd, zal wat hoogbeniger mogen zijn, wat meer lengte in het voorbeen mogen hebben. Doet iets gerekt aan, beschikt over een goede kruisligging. Beenwerk zou meer kwaliteit mogen uitstralen. De stap zouden we graag gelijkere paslengte zien. In draf waardeert de merrie zich op, heeft ze veel buiging in het achterbeen en voldoende zweefmoment. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Catalogus nummer 32 is een 4-jarige veulenboekmerrie met een voldoende sprekend hoofd. Zou wat meer neklengte mogen hebben. De hals is lang, maar horizontaal gesteld. Merrie heeft veel behang. Merrie heeft een goede romprichting, is voldoende lang gelijnd, heeft een sterke bovenlijn. Het kruis is erg hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In de stap zouden we graag meer stabiliteit in de achterhand zien en meer gelijkheid van passen. In de draf heeft de merrie voldoende buiging in het achterbeen, is ook voldoende opwaarts. We nemen de merrie vandaag, ze blijft vandaag veulenboek. Daarvoor zou de stap, voor opname zou de stap toereikende moeten zijn.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 33. Een 4-jarige veulenboekmerrie die wat rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Zou iets meer expressie in het hoofd mogen hebben, wat meer neklengte. En ook de hals is erg horizontaal gesteld. De merrie is voldoende lang gelijnd, heeft een royale schouderpartij. De bovenlijn is strak, zou iets meer bespierd mogen zijn. Het kruis is hellend. Beenwerk zou wat meer kwaliteit mogen uitstralen. Ook de voorbenen zijn wat week gekoot. De stap was ruim en voldoende takmatig. In draf zou de merrie het achterbeen meer onder de massa mogen plaatsen en meer gedragenheid mogen tonen. Ze wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ja, en even een oproep. Het veulen van Jan Peters staat gedraaid op de trailer. Dus er moet even iemand naartoe. Dus als iemand even bij de trailer van Jan Peters wil gaan kijken, heel graag. En ik krijg zo te horen dat het opgelost is. Dus dank voor uw attentie.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 31, een 5-jarige veulenboekmerrie. Een merrie die iets klassiek aandoet en ook in een overconditie is. Merrie die een sprekend hoofd heeft, een voldoende verticale halsrichting, zou iets meer behang mogen hebben. Merrie beschikt over een sterke bovenlijn en een brede lendenpartij, zou wat hoogbeniger mogen zijn. Het kruis is lang, maar erg hellend. Beenwerk, achterbeen is erg recht gesteld en dat daar zie je ook al wat van terug in de spronggewrichten, die beduidend meer kwaliteit mogen tonen. De stap is voldoende takmatig en voldoende ruim. Zou iets meer buiging in de sprong mogen hebben. In draf heeft de merrie moeite om zweefmoment te ontwikkelen en gedragenheid te ontwikkelen. De merrie blijft vandaag veulenboek. Voor stamboekopnames zou de beenkwaliteit en de beenstanden toereikender moeten zijn.
Catalogus nummer 43 is een merrie die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben, iets meer behang. Heeft dan een hele lange hals die horizontaal gesteld is. De hoofd-halsverbinding is voldoende licht. Het is een langgelijnde merrie die strak is in de bovenlijn, iets neerwaarts gebouwd. Merrie heeft hard beenwerk en correct gesteld beenwerk. De stap is actief, voldoende ruim en takmatig. In draf zien we graag meer, dan zien we dat strakke van de bovenlijn terug. Blijft de merrie in een hoog ritme draven en zou ook wat meer regelmaat in de passen mogen tonen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Nummer 36 mag opstellen. In deze rubriek driejarigen waren afwezig catalogus nummers 35, 38 en 40. Catalogus nummer 43 kwam uit rubriek 6b. Die is opgenomen in het stamboek. En de overige 5 merries zijn allen premiewaardig. We beginnen bij catalogus nummer 36. Dat is een grootramige, langgelijnde merrie. Die beduidend edele mag in het hoofd. Heeft een lange hals die voldoende verticaal gesteld is. Merrie beschikt over een royale schoft-schouderpartij. De aansluiting rug, lenden en kruis zou iets sterker mogen. En het kruis is vrij hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ruim. De bewegingsafloop is een beetje Frans. In draf heeft Merrie een mooi gebruik van het voorbeen. Voldoende afdruk. Merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie.
Dan catalogus nummer 37 is een merrie met veel front, met veel expressie in het hoofd, voldoende behang. Merrie die iets geslotener in de verbindingen zou mogen zijn, in de bovenlijn. Merrie die beschikt over een royale schouderpartij. Beenwerk, grote hoeven, zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. De stap is actief, de draf heeft veel trit, is een beetje nauw achter. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan catalogus nummer 34. Is een merrie met uitstraling, veel behang, lange voorpluk. Hoofd zou een fractie edeler mogen en de halsvorm zien we graag wat anders. Merrie die een goede kruisligging heeft, voldoende sterke bovenlijn. Merrie die over fijn droog beenwerk beschikt. Achterbeen is sabelbenig. De merrie waardeert zich op in beweging. Ze heeft een stap met veel lichaamsgebruik en veel ruimte. Taktvast. De voorbeenstand zou iets correcter mogen. In draf vertrekt ze goed, heeft ze een heel krachtig achterbeengebruik en zet het voorbeen mooi weg. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Dan komen we bij catalogus nummer 39, een hele sterk gebouwde merrie. Die ruim voldoende rasuitstraling heeft, beschikt over een goede romprichting, een sterke bovenlijn en een voldoende kruisligging. Beenwerken is droog, de stap is kwetsbaar en afgepast. In draf toont de merrie veel vermogen, veel schakelend vermogen, heel krachtig, heel opwaarts in die draf. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Voor een hogere waardering zou de stap toereikender moeten zijn. En dan tot slot op kop geplaatst catalogus nummer 41. Merrie met een hele sierlijke belijning en veel rasuitstraling. Merrie die ook evenredig gebouwd is. Met een goede bovenlijn. Merrie die beschikt over droog beenwerk. De stap heeft veel lichaamsgebruik en is voldoende ruim en takmatig. In draf zou de merrie iets krachtiger met het achterbeen kunnen ondertreden. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Gefeliciteerd.
De tweede groep 3-jarigen, catalogus nummer 46, is een merrie die voldoende lang gelijnd is, die wat rasuitstraling betreft iets eerder in het hoofd mag. Ze mag ook wat meer behang hebben. De hals is lang en voldoende verticaal gesteld. De bovenlijn is voldoende sterk. De romprichting is iets neerwaarts. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. En de beenstanden zijn ook voldoende correct. De stap die mist tact en lichaamsgebruik. En in draf toont de merrie een hoog ritme, zou daarbij meer ruggebruik mogen tonen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Catalogus nummer 47 is een hele grootramige merrie met veel rasuitstraling, veel behang, lange voorpluk, mooie halsvorm. Een merrie die lang gelijnd is, die iets minder hellend in het kruis zou mogen zijn. De kwaliteit van de rechte sprong zou beduidend beter moeten zijn. Ook de rechte voorbeenstand is erg afwijkend en dat zie je ook terug in de bewegingsafloop, met name in de draf. De stap is ruim en takmatig. De draf heeft ook voldoende ruimte en voldoende kracht. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Voor een hogere waardering moet het beenwerk toereikender zijn.
Hallo. De tweede groep 3-jarigen, catalogus nummer 43, is in rubriek 6 aangekeurd. Opgenomen in het stamboek zijn de catalogus nummer 46 en 47. En deze paarden zijn teruggekomen voor primering. We beginnen bij catalogus nummer 44. Even kijken hoor. Ja, staat hij goed opgesteld? Catalogus nummer 44 is een merrie die wat rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Merrie die wat meer expressie in het hoofd mag. De hals is vrij horizontaal, komt diep uit de borst. Ook zou de merrie wat meer neklengte mogen hebben en wat meer kap. Ze is wat naar voren gebouwd, heeft een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is erg hellend. Beenwerk is hard. De stap heeft voldoende tact, zou daarbij iets meer buiging in het spronggewicht mogen tonen. De draf is ruim. Merrie blijft daarbij heeft een hoog tempo nodig. Bewegingsafloop zou in de draf wat correcter mogen. Ze blijft wat hoog in het kruis in de draf. Ze wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Catalogus nummer 45 is een voldoende sterk gebouwde merrie. Die beschikt over veel behang. Ook de hals is lang, zou iets verticaler gesteld mogen zijn. Ook zou de merrie wat meer neklengte mogen hebben. De romprichting is voldoende. De merrie heeft een hellend kruis. Het beenwerk is droog, iets grof. De stap is actief, sluit voldoende aan. In de draf zou de merrie meer ruggebruik mogen tonen, meer ondertreden met het achterbeen. Merrie wordt ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Catalogus nummer 48 is de rastypische merrie die iets meer jeugd mag uitstralen. Merrie die ook iets beknopt aandoet en wat hoogbeniger zou mogen zijn. We zouden voor een 3-jarige de rug beduidend sterker willen zien. Merrie heeft grote hoeven, de stap is voldoende actief en ruim. Bewegingsafloop is een fractie toontredend. In de draf toont de merrie voldoende vouw in het achterbeen, maar ze kan wat meer omzetten in gedragenheid. Ze wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Catalogus nummer 49 is een grootramige, hoogbenige merrie met veel rasuitstraling, heel edel hoofd en een mooie lichte hoofd-halsverbinding, ook een fraaie halsvorm, veel lengte in de hals. Merrie heeft een royale schouderpartij, kruisligging is goed, ze is redelijk strak in de bovenlijn en dat zien we terug in beweging. In de stap mag ze meer door het lijf stappen, voldoende actief, af en toe een taktfoutje. In de draf heeft ze wel voldoende beentechniek, maar blijft ze erg strak in die bovenlijn, waardoor ze niet echt tot dragen komt. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. En dan een heel duidelijk koppaard in deze rubriek, catalogus nummer 42. Merrie die in de groep direct al opviel. Een hele sterk gebouwde merrie met veel rasuitstraling. Eigenlijk weinig aan te verbeteren wat ras en bouw betreft. Opwaarts gebouwd, goede bovenlijn, goede kruisligging. Merrie, zoals gezegd, een hele fraaie halsvorm. Beenwerk is van goede kwaliteit. De stap is ruim en taktmatig. Met veel lichaamsgebruik. De draf is mooi op eigen benen, heel functioneel. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie.
Die wordt ook wel kroon. Ik ken die vandaag niet, hè? Ik heb vandaag geen kroon worden. Hij kan geen kroon worden vandaag.
Wil de stermerrie, catalogus nummer 54, zich naar de baan begeven? Dank u wel. Ja, we hebben een groep graadverhoging gehad. En alle 4 merries zijn ook teruggekomen voor primering. Hele kwaliteitsvolle rubriek. We beginnen bij catalogus nummer 52. Ja, zet maar neer voor de livestream. Ja. Catalogus nummer 52 is een merrie met een heel aansprekend front. Veel rasastraling, fraaie halsvorm. Merrie die ook correct gebouwd is. Sterke bovenlijn. Voor het mooie zou ze wat meer voorbeenlengte mogen hebben. Merrie beschikt over hard beenwerk. Die stap is vlijtig en goed door het lichaam gestapt. In de draf zou de merrie iets meer ruggebruik, iets meer gedragenheid mogen tonen. De merrie heeft een test, ABFP-test gedaan met een 8 op de stap en een 7 op de draf. En samen met haar correcte exterieur maakt dat deze merrie vandaag promotie maakt naar ster met een eerste premie. Ja. Wil je niet? Nou, en dan is het niet meer zo spannend, want de paarden die daarboven zijn, doen er natuurlijk niet voor onder. Dus met recht een hele kwaliteitsvolle rubriek. 4-jarige paarden, we zien toch steeds meer dat de 4-jarige paarden, met name als ze wat meer stokmaat hebben, toch beter tot hun recht komen als ze een jaartje ouder zijn. Catalogus nummer 53 is een merrie met veel behang. Merrie met een lichte hoofd-halsverbinding, lange hals, sterke bovenlijn, voldoende kruisligging. Voor de romprichting zou ze misschien iets opwaarts gebouwd mogen zijn. Merrie heeft droog beenwerk, de stap is actief en takmatig. In draf toont ze een krachtig achterbeengebruik, veel afdruk. Ook deze merrie promotie naar ster met een eerste premie. Catalogus nummer 51 is een hele robuuste merrie met een fraaie voorhand. Veel rasastraling, heel correct gebouwd, royale schouderpartij, goede bovenlijn. Merrie met goede hoek in het achterbeen. De stap is resoluut met veel lichaamsgebruik. In draf toont de merrie een krachtig gebruik van het achterbeen. Zou daarbij misschien het voorbeen nog een fractie verder weg mogen zetten. Ook deze merrie promotie naar ster met een eerste premie. En dan ook opgeplaatst in deze rubriek catalogus nummer 50. Een hele royaal ontwikkelde merrie met heel veel rasuitstraling, heel veel expressie in het hoofd, veel behang, fraaie halsvorm. Merrie die in de bovenlijn misschien een fractie sterker zou mogen. Merrie die opvalt met een goed aangesloten stap. In draf een goed gebruik van het achterbeen. Ook deze merrie vandaag ster met een eerste premie. Gefeliciteerd.
Een kleine rubriek stermerries, maar wat een deelnemer aan deze rubriek. Catalogus nummer 54. Een merrie die zich in de test al heeft bewezen door 2 keer een triple-A-score te halen. Met mooie cijfers op de basisgangen. En dat laat ze hier ook in de baan zien. Een merrie met veel rasuitstraling, een zeer correct gebouwde merrie met veel jeugd. Merrie beschikt over goed, correct beenwerk, hard beenwerk. De stap aan de hand is vlijtig en met veel lichaamsgebruik en veel tact.
De draf is extra met heel veel afdruk. Met heel makkelijk op eigen benen. Kan het ook even vasthouden. De merrie heeft dus de testcijfers niet nodig. Dat is alleen maar een bevestiging van haar kwaliteiten. Ze wordt vandaag aangewezen voor de centrale keuring. En voor het kampioenschap vanmiddag op deze fokdag willen we graag vragen om de volgende paarden gereed te houden. Het duurt misschien nog eventjes, maar de veulens zijn ook klaar. Wij hebben nog 3 ruinen te keuren. Dan hebben we een korte pauze, denk ik, en dan is het kampioenschap. De paarden die we graag terug willen zien zijn het Enter, catalogus nummer 29. De 3-jarige met een eerste premie nummer 42. Van de rubriek graadverhoging de 3 kopnummers 50, 51 en 53. En de stermerrie nummer 54 zien we graag terug in het kampioenschap vanmiddag.
We zijn aangekomen bij de laatste rubriek vandaag. 3 jaar en oudere Veulenboekruinen voor stamboekopname en eventueel sterverklaring. Catalogus nummer 57 is een robuuste ruin die iets klassiek aandoet. Een ruin met een voldoende sprekend hoofd. De hals komt diep uit de borst, is lang en die is horizontaal gesteld. Het paard heeft veel massa, zou iets geslotener mogen zijn in de bovenbouw. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit en is voldoende qua standen. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In draf maakt hij veel ruimte, maar zou het achterbeen meer onder de massa mogen zetten. Hij wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Catalogus nummer 56 is een 8-jarige ruin. Ruin die moderne opdruk heeft, die goede rasuitstraling heeft met een lichte hoofd-halsverbinding, goede halsvorm, sterke bovenlijn, goede romprichting, beenwerk, voldoende kwaliteit. De hoeven zouden wat gelijker mogen zijn en het achterbeen is sabelbenen gesteld. In de stap zien we voldoende tact en ruimte, maar zou hij meer kracht mogen laten zien. En dat geldt voornamelijk ook in de draf, waarin hij wel voldoende zweefmoment ontwikkelt, maar heel krachtloos is op dit moment nog. En hij wordt vandaag opgenomen in het stamboek. En we zien catalogus nummer 55 graag terug voor primering. En catalogus nummer 55 mag worden opgesteld. Is een 9-jarige ruin, robuust, sterk gebouwd, veel front, goede bovenlijn, voldoende kruisligging, voldoende droog beenwerk. De stap is taktmatig, de draf is opwaarts met veel front en heel krachtig achterbeengebruik. Deze ruin wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. Gefeliciteerd.
Hallo. Zo. De kampioenskeuring vanmorgen. De hengstveulens gekeurd en de merrieveulens gekeurd. Jammer dat we er toch aardig wat afzeggingen hadden. Maar uiteindelijk hebben we toch, denk ik, nu 2 hele mooie hengstveulens overgehouden. Het is ook altijd weer afwachten hoe ze zich in de middag houden. We hebben ze vanmorgen gezien. Toen draafde er een weer beter dan de ander. En zo is het altijd wat. De een die stapte weer wat beter dan de ander. Maar ik denk 2 hele mooie, royaal, goed ontwikkelde veulens. Goed in het rastype. En ja, we mogen er eentje kampioen maken en 1 reservekampioen. Nummer
6 wordt reservekampioen en de kampioen wordt nummer 1. En een ereronde voor deze mooie hengstveulens. Natuurlijk altijd prijs met 2 in de baan. Mooie kampioen. De jonge Faust. En dan de Kanne als een mooie tweede reservekampioen. Nou, dit wordt... Moeders kwijt. Dus zij zijn van moeder verwisseld, dat kan ook. Maar ik denk toch dat ieder zijn eigen veulen mee naar huis wil. Ja, dan mag hij nog een keer. Een beetje zachte ereronde, muziek erbij. Zo gaat het beter. Nou, dit waren de fraaie hengstveulens. We moeten hier afscheid van ze nemen, want ze doen niet verder mee aan ons kampioenschap. Maar het waren 2 hele mooie hengstveulens. De merrieveulens.
En dan komt binnen catalogus nummer 17, Elsje van de Meijkade. Een Kees-dochter uit een Tiede stermerrie, gefokt en in eigendom door Willem Lokhorst in Ederveen. En dan catalogus nummer 27, het merrieveulen Do Remi van Zomerstaten. Een Hildwin-dochter uit een Menne stamboekmoeder, gefokt en in eigendom bij Zomerstaten in Mijnsherenland. En dit is ook meteen natuurlijk het beste veulen uit een stamboekmerrie. Dus die prijs is denk ik al binnen. Maar het gaat nu om wie is de kampioen en wie is de reservekampioen. Ondertussen een oproep voor het Enter, wat mee gaat doen aan de jeugdkampioenschap, catalogus nummer 29, graag naar de baan. En dan de presentatie van Do Remi van Zomerstaten, catalogus nummer 27. Ja hoor. Hallo. En dan gaan ze rondstappen. We wachten even tot nummer 27 het hoofdstelletje weer op heeft, het halster. En dan mag nummer 17 ook in de baan komen. Gaan we op catalogus volgorde rondstappen. Stappen we weer rustig rond. De twee beste vanmorgen van de merrieveulen zijn, ja, ik denk alle vier wel. Je bent altijd bang met dit warme weer, een hele dag op de kar, lopen ze nog wel. Nou, ik denk dat ze zich heel verdienstelijk hebben laten zien. Nummer 27, nog een heel klein jong veulentje, een jong veulen met een mooie rassenstraling.
En nummer 17 natuurlijk een veulen wat zich in de RAF prachtig laat zien. En daarom is ook nummer 17 wordt de kampioen. En nummer 27 reservekampioen. Maar wat zo net al aangekondigd werd, krijgt nummer 27 ook de prijs voor het beste veulen uit een stamboekmerrie. Dus nummer 17 kampioen en nummer 27 reservekampioen. Dit is een mooie kampioenschap. Kampioen Merrie Veulens Nisse 2025 is Elsje van der Meijkade, de Keesdochter. Catalogus nummer 17 en de reservekampioen en beste veulen uit een stamboekmerrie. Do Remy van Zomerstaten, catalogus nummer 27, de jonge Hiltwin. Van harte proficiat eigenaren. Het enter is onderweg en voor het kampioenschap blijven, voor het jeugdkampioenschap blijven de kampioen Merrie Veulens en de reservekampioen Merrie Veulens hier. Dus mooi hier blijven, linten weer af en dan gaan we weer van 0 af aan beginnen. Dus een mooie ereronde voor deze kampioen Merrie Veulens Nisse 2025 en reservekampioen Nisse 2025. En ook nog het beste veulen uit een stamboekmerrie, de catalogus 27. Oké, dan beginnen we weer met het jeugdkampioenschap. Dus graag catalogus nummer 17, 27 en 29 stappen rond. Jolanda Slootjes willen we graag. Dus het jeugdkampioenschap met catalogus nummer 17, 27, dat zijn de
kampioen Merrie Veulens en reservekampioen Merrie Veulens en catalogus 29. Het enter met een eerste premie dat vanochtend gekeurd is. En daar is ze weer, Elsje van der Meijkade. Mooi rondje draven. Zojuist kampioen Merrie Veulens geworden. En nu gaat het om het jeugdkampioenschap. En Do Remy laat zich ook opnieuw zien. Onze reservekampioen Merrie Veulens. En ze doet het ook weer. Lekker een neusje in de lucht en gaan. En dan voor het eerst in de baan, in de grote baan. Catalogus nummer 29, de enter. Anke M., een dochter van Jorke, uit een stermoeder van Epke. En gefokt in eigendom van Pelikaan in Arkel. Anke kreeg vanochtend een eerste premie, was de enige in haar rubriek.
En fijn dat we haar hier kunnen zien. Oeps, oké. Nou, dan gaan ze rondstappen en dan wachten we met spanning op de uitslag. Wie wordt jeugdkampioen Nisse 2025? We zijn aangekomen bij het jeugdkampioenschap. We hebben hiervoor 2 eerste premie Merryveulens terug, catalogus nummers 1 en 27. En we hadden 1 enter gekeurd vanochtend en dat enter ging ook huiswaarts met een, of die is nog niet in huis, maar ook een eerste premie. Voor het kampioenschap kiezen we voor het veulen met de meeste lossigheid. Heel compleet veulen, goed stappen, heel goed draven. Catalogus nummer... Waar is die? Oh ja, catalogus nummer 17 wordt kampioen, jeugdkampioen en een reservekampioen. Het enter, catalogus nummer 29. Dan hebben we een mooie jeugdkampioen. Dus En Richard, heel erg bedankt. Je mag nog een ereronde lopen, als je wilt, na de uitgang. graag opstellen. En linten aanhangen. De lintendames staan er weer klaar voor met alle toebehoren. Dus, jeugdkampioen Nisse 2025 is Elsje van der Meijkade, catalogus nummer 17. De mooie, complete Keesdochter. Uit de Tiede Stermerrie, gefokt en in eigendom door Willem Lokhorst in Ederveen. Van harte proficiat. En op de tweede plek het enter, Anke M. De Jorke dochter uit een Epke stermoeder. In eigendom van gefokt en in eigendom van Pelikaan in Arkel. Van harte proficiat met deze reserve jeugdkampioen. De medisch is precies voor het veulen. Ja. Ja, doe maar. Ja, ik heb hem. Ja. Nou, als alle linten zijn aangehangen, dat kost nog even, en bloemen overhandigd. Felicitaties. Dus jeugdkampioen en reserve jeugdkampioen komen allebei terug in het algeheel kampioenschap aan het einde van het programma. Dus catalogus nummer 17 en 29 zullen daarbij dan aanwezig zijn. Als iedereen zover is, dan willen we graag een ereronde. En daar gaat ze nog een keer. Elsje van der Meijkade, onze mooie, complete jeugdkampioen. 2025 Nisse. Eeuwige roem. En de reserve jeugdkampioen
Do-Re-Mi van, Anke M. Het enter. We gaan ze straks nog terugzien. En dan wil ik graag de 3-jarige met de eerste premie van vanochtend, catalogus nummer 42 in de baan. We willen graag een rondje stappen en een rondje draven. Catalogus nummer 42. Tjanne Flantje P. Nou, dat is meteen duidelijk. Natuurlijk gefokt in eigendom van Jan Peters. Het is een tiededochter uit een Hessel stermoeder. En die heet dan weer Flantje Kwantje. Dus het is wel heel duidelijk. Een mooie lijn bij de familie Peters. Tjanne Flantje P. kreeg vanochtend een eerste premie en laat zich hier eerst in stap en nu in draf zien. Tjanne Flantje P. was vanochtend de enige merrie die een eerste premie kreeg van de 3-jarige. En vandaar dan ook nu alleen in deze rubriek. Ja, een hele goede 3-jarige. We hebben vanochtend 2 groepen 3-jarigen gekeurd. En deze merrie stak er met kop en schouders bovenuit. En ze laat nu ook wederom zien in deze presentatie dat ze die eerste premie waardig is. Een hele correcte merrie qua rasuitstraling en qua bouw. Merrie die heel goed stapt, met veel lichaamsgebruik, ook in draf, mooi op eigen benen draaft. Dus de beste 3-jarige van vandaag, catalogus nummer 42 en kampioen 3-jarige dus. Dus Tjanne Flantje P. is de beste 3-jarige en een reservebeste hebben we niet. Dus dat is een uitgemaakte zaak. Jan Peters, van harte proficiat met deze beste 3-jarige. Tjanne Flantje komt dadelijk terug in het algeheel kampioenschap. Nou, dit is ook niet de eerste keer dat Jan Peters hier in het midden staat. Weer een mooi moment. En dan een ereronde voor Tjanne Flantje P.
de beste driejarige Nisse 2025. En een muziekje erbij. Dankjewel. En dan willen we nu graag de 4 jaar en ouderen in de baan. Catalogus 50, 51, 53 en 54. We hadden vanochtend een hele mooie rubriek stamboek merries voor graadverhoging. En wat voor een graadverhoging werd het? Dat alle 4 de merries die uit de rubriek kregen een oranje strik aangebonden, een eerste premie en 3 daarvan mochten terugkomen. Dus 50, 51 en 53 kwamen daar vanochtend als stamboek hier binnen en zijn nu alle 3 hebben ze een eerste premie. En daarbij sluit aan catalogus nummer 54 uit de rubriek 4 tot 6-jarige merries die ook een eerste premie kreeg. Catalogus nummer 50. Mette van Raapshille is een dochter van Tijmen uit een Maurus Kroon sportmerrie, gefokt en in eigendom bij Schrouwen in Strijen. Catalogus nummer 51 is Sienke uit de Weren. Ook deze is een Tijmenmerrie, gefokt uit een Beert stermoeder. Fokker Pelleboer uit Elleborg en eigenaar van Onselen uit Ansen. Dan catalogus nummer 53, Ralina R. Een dochter van Auwert uit een Tjalke stermoeder. Gefokt en in eigendom bij Jan Rijmakers in Geffen. En dan catalogus nummer 54, Smaragd van Zomerstaten. Een Arendsdochter uit een Lodewijk stamboekmerrie, gefokt en in eigendom bij Zomerstaten in Mijnsheerenland. En dan willen we Mette van Raapshille voor een rondje presenteren in draf. Mette is een dochter van Tijmen. En had vanochtend een eerste premie. We verder met catalogus nummer 51. En daar is Sienke uit de Weren, de Tijmen dochter, de Beert stermoeder, eigenaar van Onselen in Ansen. Dankjewel. En daar is Ralina R. Catalogus nummer 53.
Je Auwert dochter, Tjalke stermoeder van Rijmakers uit Geffen. En daar is Smaragd van Zomerstaten. De dochter van Arend uit een Lodewijk, stamboekmoeder van Zomerstaten in Mijnsheerenland. Ze werd vanochtend eerste premie bij de 4 tot 6-jarigen. En dan willen we alle merries weer terug in de baan. Op catalogusvolgorde. Ja, het kampioenschap 4 jaar en oudere merries. 4 kapitale merries hier in de baan. Allemaal gezegend met een goed rastype. Mooi in het model staand, goed stappen. En ook goed draven. De een die draaft vanmorgen wat flitsender dan nu. We hebben een heel duidelijke kampioen in deze rubriek 4 jaar en oudere merries. Dat is een hele jeugdige merrie, een correct gebouwde merrie. Die heel goed door het lijf stapt en die met heel veel trit draaft. Kampioen van 4 jaar en ouder is catalogus nummer 54. En een hele goede reservekampioen in een merrie die correct gebouwd is. En een merrie die steeds weer een krachtig achterbeen laat zien. Catalogus nummer 51, reservekampioen. En dankjewel 50 en 53 voor de deelname. En succes op de centrale keuring. Dan hebben we dus een mooie kampioen 4 jaar en oudere merries. Catalogus nummer 54, Smaragd van Zomerstaten. Kampioen 4 tot 6-jarigen, Schijndel 2025. En een reservekampioen, catalogus nummer 51, Sienke uit de Weren. De Tijmendochter van Van Onselen uit Ansen. Eigenaren van harte proficiat. En natuurlijk mogen alle merries die een eerste premie ontvingen en ook de veulens die een eerste premie ontvingen naar de centrale keuring straks in september. Wie weet is het mogelijk om dan het kroon of voorlopig kroonschap in de wacht te halen. Voor sommigen misschien zelfs definitief kroon. En ondertussen alvast een oproep aan de deelnemers van het algeheel kampioenschap.
Dat zijn de nummers 17 en 29, 42, 51 en 54. Tinke vindt het nog heel spannend. We zijn er. Het kampioenschap. Algeheel kampioenschap. Het zal nog een discussie worden. Met al die prachtige paarden die hier gaan verschijnen in de ring. We willen in de baan catalogus nummer 17, 29, 42, 51 en 54. We beginnen gewoon weer helemaal vanaf 0. Op catalogusvolgorde. Ja, oké. We gaan het iets inkorten, want het is best benauwd en dat is voor de paarden ook niet zo fijn. Dus we willen graag beginnen met het Merrieveulen, catalogus nummer 17. Meteen een ronde draven en dan kunnen de andere paarden ook verschijnen. Want volgens mij zijn we nog niet helemaal compleet. Dus een rondje draven en dan de baan verlaten. Ja, daar is ze weer. Elsje van der Meijkade, onze jeugdkampioen. Gaat er weer voor. Ja hoor, ze doet het nog steeds. Dankjewel, Elsje. Dan willen we catalogus nummer 29 in de baan. Anke M. En nu zien wij catalogus nummer 51. Siemke uit Uteweren, de reservekampioen 4 jaar en ouderen. En daar is ze ook weer, Smaragd van Zomerstaten, om haar rondje hier zich te presenteren in draf. Vanochtend een eerste premie bij de 4 tot 6-jarigen. Werd kampioen 4 jaar en ouderen. En wat gaat het nu worden? Dankjewel, Smaragd. We gaan rondstappen. Het blijkt dat het enter niet meer hier is. Dus het kampioenschap is iets gaan we met 4 paarden. Op catalogus volgorde rondstappen en dan wachten we natuurlijk met spanning af.
Ja, en met het algemeen kampioenschap zijn we aan het einde gekomen van de Fokdag hier in Nisse. Het mooie Zeeuwse. Heel veel kwaliteit in deze kampioensring. Het Merrieveulen 17, jeugdkampioen. De beste driejarige catalogus nummer 42. En de kampioen en reservekampioen 4 jaar en ouder in de nummers 51 en 54. Over de kampioen en reservekampioen waren we unaniem en we waren het er snel over eens. Reservekampioen is geworden een merrie met heel veel trit in haar lijf. Catalogus nummer 54. En dat maakt kampioen van de Fokdag in Nisse 2025 een heel complete merrie. Merrie die vanochtend op exterieur, op ras en bouw een 9 scoorde. Merrie die heel sterk achterbeengebruik laat zien. Heel goed stapt. Catalogus nummer 42, de onbetwiste kampioen vandaag. Gefeliciteerd. Dankjewel. Nou, wat een mooi resultaat. Janne Flantje P., kampioen Nisse 2025. Een mooie zonnige dag die een beetje met wat, hopelijk nog geen regen, maar in ieder geval wat benauwd is nu. Maar wat een prachtige dag, wat hebben we mooie paarden gezien. Jan Peters haalt opnieuw een kampioenschap binnen. Het is niet de eerste keer. We zouden dus even moeten tellen hoe vaak dat al gebeurd is. En dat kan, want het hele lijstje staat in onze Fokdag-catalogus. Janne Flantje is een dochter van Tiede. En de moeder, Flantje Kwantje P., is een dochter van Hessel. Uit de fokkerij van Peters in Hogeloon. En een prachtige reservekampioen. Nisse 2025, Smaragd van Zomerstaten. Een dochter van Arend uit een Lodewijk stamboekmoeder. Charmant van Zomerstaten. En gefokt in eigendom van Zomerstaten BV in Mijns-Herenland. Van harte proficiat met dit prachtige resultaat. En het prachtige bord uitgereikt door bestuurslid KFPS Wim Bak. Jan staat ermee te pronken. En dan willen we dadelijk het Wilhelmus. Prachtig plaatje. En dan willen we natuurlijk een ereronde. Met lekker even, daar mag best wel wat geluid bij. De paarden kunnen er tegen. En ze moeten er ook aan wennen natuurlijk, als je zo ook hoge ogen gooit.
ereronde. Je mag er 2 doen. 2. Leef je uit. Tjelne Vlantje 2P, Fokdagkampioen Nisse 2025 en prachtige reservekampioen Smaragd van Zomerstaten. Van Zomerstaten, nog een keer. We kunnen er geen genoeg van krijgen. Richard brengt zijn eigen paard voor. En dat is natuurlijk superleuk dat we hier bij elkaar zijn met alle leden van de fokvereniging. En ook allemaal leden die er al lang... Dat we kunnen genieten van dit prachtige kampioenschap. En ik hoorde net van Jan Peters, deze merrie die nu kampioen geworden is, die ook al eens veulen geweest. Dus het is een herhaling van zetten, Jan. Bijzonder proficiat met deze prachtige merrie. En die worden straks natuurlijk op de centrale keuring allemaal aangeboden. Nou, af en toe, het begin was even wat lastig, maar uiteindelijk hebben we een prachtige keuring gehad. Met hele beste paarden. 1 rubriek met 4 eerste premies. Daar kunnen we mee thuiskomen, denk ik. Ik hoop jullie allemaal over een maand weer te zien. Natuurlijk op onze keuring in Schijndel. Heel graag tot een volgende keer. Tot ziens!